Oh, speklappen. Begin met een hele varkensschouder. Verwijder het schouderbladbeen. Snij hem in plakken. Maak de gyros rub van de Pitmaster X website. Meng het met 100 ml zonnebloemolie en zo heb je een marinade waarmee je de varkensschouder in kan smeren. Steek ondertussen je Bravura Flathead Griddle aan en kijk eens hoe mooi die korst wordt. Dit zijn echt de lekkerste speklappen. Als ze bijna klaar zijn, gooi je ze op een grote hoop terwijl je nog even de champignons in het vet bakt. Er een beetje spek naast bakt, dan rol je ze op met wat spek erin, doe je ze in een gietijzeren pan en zet je ze naast elkaar. Als de pan helemaal vol is, gaan de champignons erover, jonge kaas erover, nog even laten smelten, dan een mooi bordje opmaken en smullen maar. Dat zijn speklappen op zijn allerbest. Super mooi doorbakken, lekker krokant zoals we daarvan houden. En dan een beetje bacon aan de binnenkant om het lekker zout te maken.